Dit is wel, jongens, ik vind dit wel echt een vibe nummer zo. Dit is... ik vind het wel echt zo'n vibe nummer. Maar jongens, welkom jongens bij mijn livestream jongens, welkom. Kijk wat vreun voor mij uitnodigen, ik weet net dat ze komen. Ik hoop dat ze komen, ik kan alleen niet meedoen met de game. Ja, maar met Sven! Ja, maar nee! Oh ja, Sven is trots op mij, want ik doe nou dezelfde opleiding wat Sven had dien op NL Standen. En het is leuk. Dus daar gaat het om. En ik snap nou meer van concepten en dingen, Sven. Dus ik snap meer van chill nou. Wees trots. Ik bad al wel game, maar ik kom er ongeveer in die hele uren weer terug. Is helemaal goed, maar hij is zeker. Yes, Sven is trots op mij. Ja, Sven, dan ik stuur die straks naar de livestream. Stuur ik tijd mijn Photoshop skills, wat ik nou heb weten. Die opleiding is één grote chaos eigenlijk, ja. Ja. Dat is het ek. Dat is het ek. Het is echt niet een grote chaos, maar het is een leuke chaos. Doe je bereid tot we heel horen? Maar we gaan lekker Jackbox spelen. Ik weet net hoe vol de game maar waren. Maar ja, we gaan zien. Ik krijg nog een appje dat iemand Christian mooi zit. Hé Christian, ik shirry wel hè. Ik shirry wel. Ik trouw die dat chest niet hier. Dat is wel heel gemeen. Maar we gaan lekker Jackbox spelen. Voor de meesten die is maar wel dan. Ik weet net hoe vol je maar dan. Of hoe vol de meisje. Dat is echt nog eens heel belangrijk. Wat ik eens even doe, is eerst even mijn eigen playgame even doen. En dat ik mijzelf er als eerste in doe. Ik doe even mijzelf er eerst zelf even in. Want dan kan ik... Oh. Dan kan ik... Oef. Je maar inzetten. Je maaien naar jackbox.tv. En de key track... ik zet wel even in chat. Jackbox.tv. Jackbox.tv, mag je hem heen gaan? Ik ga het in de chat zetten, dan mag je hem heen gaan. Ik zet het bericht even vast, dat is ook heel belangrijk. Dan mag je hem heen gaan. En dan geven we lekker machinaal Jackboxen. Dus ik zou zeggen, kom er gezellig in. Want de vragen weer, by the way, deze vragen die nou chill vragen, ze zijn alle hier in het Nederlands. Dus echt voor u ze net Fries meesten die net zo goed Fries kunnen steeds maar kunnen lezen. Ik hier dus ik zou zeggen, kom jongens, kom gezellig naar jackbox.tv en door de code E. Wacht, ik type hem nog wel in de chat. Dat is de code. Vrouwen hebben geen rechten. Wesley, doe mij. Wesley, doe mij. Doe het. Please. Heb je deze vraag bedacht? Ik ga al deze vragen zelf bedacht, Sven. En binnen er iets stik of 24. Wel alleen in Nederlands type, hè? Lekker Fries. Ik weet het beste. Ik weet het. Wesley, doe mij. Wesley, doe mij. Doe het. Doe het. Doe het. Doe mij. Yo! Corné, yes! Corné, dat ik mooi. Inderdaad. Jongens, doe mij. Please. Doe mij. Ik zit een beetje te trillen. Ah, Gavin. Hoe is dit te doen? Jongens, doe gezellig mooi. Doe mij. Yes. Wesley, doe mij. Dan de rest nog. Go. Jongens, doe mij. Dat is gezellig. De vragen binnen al die in Nederlands. Ik moet alleen wel Fries praten. Dus er is de productie voor je proactiviteit. Yes. Yes, ik krijg 10 punten. Zeg yes. Ik krijg nog lekker min 400 punten als ik nou voor het keer. Gelukkig zit ik erin. Mijn persoon is lelijk. Is dit Duits? Nee, Corné. Dit is geen Duits. Corné, dan kom er nou in. De vraag ben niet Nederlands. Hey, Corné, ik krijg je misschien punten voor. Dan heb ik misschien voor creëren. Krijg je er punten voor. Jij ook, Wesley. Kom nou, Ivan. Corné, doe mij. Go gezellig mooi, jongens. Yes, gaspedaal. Yes, gaspedaal en wel in je, jongen. Oh, free. Ja, het is free. Jongens, zullen wij gewoon lekker in? Wij gaan er gewoon lekker in, jongens. Wij gaan erin. Everybody's in. En de rest het gewoon pech.
Hello, I'm Schmitty, and I hope to meet or exceed your expectations. Hey, what are you guys doing after this? You have my number, right? Great. Jongens, ronde This 1. Je is gaat me round gokken wie ik one. ben. You'll get 2 prompts on your device. Just answer them however you want. Your responses, or quips, will be pitted against someone else's, and everyone will vote on their favorite. The more folks who choose your answer, the more points you get. Go. Jongens, alle vragen weer in Nederlands. Oh. Ik moet zelf ook niet vragen dan, hè? Wat is dit? Ja, iets. Yes, ik heb mijn vragen in zo'n kleden. Wat is dit? Ja, Wesley, dan maar gewoon een leuk antwoord verzinnen op de vragen die erin zitten. Hoi, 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 Plek Ninja. Welkom bij de livestream. Welkom. Welkom. Welkom, makker. Welkom. Wat even op de rest wachten. Nou, ik gewoon even op de rest wachten. Ik heb wel mijn lekkere ijsthee, want dat is belangrijk. Lekker, wie ijsthee. Ferry Gavi, ik weet het, Wesley. Wesley, volgende week, hè? Je wil Roblox spelen. Ik verwacht je, kijk wat de stoommodost. Lange tijd geleden dat je hebt gelivestreamd. Oh nee, hè? Ik livestream elke weekend. Elke weekend. Use a safety quip if you can't. Wesley, dan was alles nog oké, heren. Wesley, Wesley, go! Dan is dat lelijke popke. Hup. Hup, is goed. Poch. Ik livestream elke weekend. Helemaal, hè. Let's start this show. Oh, jongens. Number 1 on the list. Als Hieke niet Hieke was Hieke. Wat wie ik dan? Okay, pick your favorite and vote. Wat? Dankjewel, jongens. Dankjewel. Dankjewel. Nee, Christian. Wauw. Oh, ik heb al mijn punten. Yeah. Wat, ik was al klaar. Oh. Next. Als Hieke niet uit Friesland kwam, waar kwam Hieke dan vandaan? Alweer op Frankrijk, wat in... Vind ik... Dankjewel, jongens. Ik word bezig. Dankjewel, Gerben, dat ik in Almere kom. Fijn, man. Heerlijk, dankjewel. Next up. Als Hieke een horrorspel zou betekenen, hoe zou die dan heten? Put in your votes. Als een horrorspeltje? Als een horrorspeltje? Ja, dankjewel, jongens. Dankjewel, hier heb ik echt zin in. Dankjewel. Ja, dankjewel, Wesley. Dank je. Dank je. Je mag er wel stemmen, hè, jongens. Je moet kunnen stemmen op de leukste. In je telefoon. Next in line. Verzin een leuke quote voor de livestreams. Time to vote. Ik hou van streamen, dat heb ik nooit zijn in een livestream. Dat heb ik nooit zijn in een livestream. Geen probleem. Ik denk dat ik echt weer zo'n typische Jim-actie is of zo. Het is gewoon zo'n typische Jim-actie. Hieke, Sip en Hieke. Wauw, Hieke, Sip en Hieke. Dankjewel. Kijk, Whiplash, jongens. Dankjewel. Moving on. Wat voor video's moet Hieke een keer maken? Geen. Dankjewel. Hieke dab voor ons. Nee, Wesley. Ik heb het net wel. Dankjewel, Dit is toch net... Ik maak je video's, jongens. Ik maak je livestreams. Hieke Ultimate Crush is... Vote on your devices. Jongens, wat? Nee, ja, ik vind die wel de beste. Dit vind ik wel de beste eigenlijk. Sorry. Ik doe de hoed op. Ik heb een hoedje net. Dat is het hele probleem. Dat is het hele probleem. Next one. Een grappige Roblox nickname voor Hieke, jongens. Goedje. Get Blond voted. potlood.
Die vind ik wel leuk, ja. Dit kan echt... Nee, dit kan echt net, nee. Dit kan echt net. Dit is... Die hem deugen gewoon echt net, hè. Oh. Koekje, dat. Oh, Wesley heeft geen punten. Oh. Arme Wesley. Oh. Oh. Dan ben ik dus steeds benieuwd wie Hieke Simp is eigenlijk. Round 1 is behind us. Let's see how you scored. Nou jongens, wie zit er eerste? Ik sta eerste jongens. Yeah! Ik ben beste, stel erop. Now for round 2. Double the points and bonuses, double the excitement. Double die excitement jongens. Oh. Ik ben veel beter. Ik ben even... Ik heb hier nog klaar. Ik heb Wesley winterlijk klaar. Ik ben veel beter. Nou Wesley, ik betwijfel dat een beetje eigenlijk. Ik betwijfel dat heel erg. Ik betwijfel dat een beetje heel erg. Maar je vraagt het al, dat is Hieke simpel zijn. Jee. Ik vind het wel leuk dat je bij mijn livestream bent, ja. Dat vind ik heel gezellig. Ik betwijfel dat net. Oh. Oh, sad man. Heel erg sad. Maar ik zou Google zo. Wat nog wacht zie. Op zijn meesten. Hieke simpel clear, wie is de laatste dan? Wie is die laatste dan? Die shit gewoon net op. Er is 12 vragen. Die must beantwoord zien. Hurry, hit the safety quit button if you can't think of something. Geen shit. 2 seconden jongens. Prachtig. All right, let's get to it. First one. Een naam voor de chill game. Chill is gonna die. Chill the game. Okay, choose your favorite. Chill is gonna die klinkt een beetje als een horror game. Chill is gonna die. Dat is een beetje een horror game-achtig speeltje. Dankjewel jongens. Dankjewel voor de punten. Thanks. Dankjewel. Yeah. Next prompt. Wat voor opleiding past het best bij Hieke? MBO. Dankjewel jongens. Ik heb MBO die in jongens. Ik heb MBO opleiding die in. Ik heb MBO die in. Gun me. Gun me. Nee, Gerben. Nee, dankjewel. Assistent putjes scheppersopleiding. Dankjewel. Dankjewel Erika. Dank je. Ja, I appreciate it very much. Up Thanks. next, Hoe moet een nieuwe stagiaire heet voor Jill? Stefan Dome. vote away. Hielke op zitten. Weet je dat wij een stagiaire gewoon hieten Hielke? Die hieten Hielke. Dus, hoe lang ga je streamen? Tot 8 uur. Dus tot 8 uur ik je wel leren met Jackbox spelen. En ik ben nog net eens alle vragen met je binnen, dus maar nou je. Stefan Dome. Nom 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 nom. Gewoon nom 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 nom. Coming up next, Nieuwe naam voor de kijkers van Chill. Chill Pills. and vote. Jongens! Nee, dit is... Je hebt jullie nou echt nooit. Dit is dat, jongens. Wie? Oh ja, Stefan. Oh nee, wie? Ja, ik weet het echt net, Stefan. Ja. Wist je nou stagiaire? Ah, ik weet het echt net. Zucht, Christian. Zucht. Dat is nou echt gewoon iemand, hè? Dat, hè? Next in the hopper, Hoe is die keer Walibi Friday Nights? ready, set, vote. Dankjewel. Dankjewel. Wel, maar ik vraag van mezelf weer in die eigenlijk. Wij Christian, hè? Ik wist het. Ik wist het. Next on the list, Die is het meest bang als ik een horror game ga spelen. vote on your devices.
Oké, nee, die vind ik leuk. Die vind ik leuk. Voor de mensen die het net snappen, ik wil een keer bij Wesley Roblox Horror Games spelen en hij is Crocketbeest en ik net. Dus wie is je bang? Ik net. Dat was Wesley exposed. Jongens! Nee! Je snapt het verhaal net. Maar ik heb Wesley wel een punt, Joen. And next is Hoe zou je heet als jongen? Ronald. Waarom Ronald? Exposed. Allemaal foto's. Waarom Ronald? Wesley! Nee! Ik wist het. Ik wist het. Ik wist het. round 2 is over. Let's see who came out on top. Ik nou ben niet hellen, hè? Ik nou ben niet hellen? Nee! Ik ben nog steeds eerste. Ik ga lekker. Hoi Daan, welkom. Welkom bij de livestream. Oh, laatste ronde. This is round 3, the last lash. Everyone gets the same one single prompt this time. Acro-lash, wat? Make up a phrase that goes with this acronym. Jongens, verzin iets maar APC. Wokkind-vriendelijk graag. Het beste werk op Koekommen. Straks is ziekte comeback. Oeh, en de 4 op 5. Yo, wat is dit? Dit is een Jackbox. Dit is de laatste ronde, dus straks de volgende ronde kies ik maar dan. Ja, ik heb de code. Mijn code die zit achter mijn mooie webcam, dus ja. Ik heb per ongeluk geklikt. Oh. Maar iedereen die kiest straks maar dan. Ik als auditie. Als audience. Nou, als jury. Kies straks zeg maar dan. Maar ik heb echt een stick nog om Sidewoorders 24 vragen bedacht. Dus we hebben ook nou vragen die we nog net hebben. Gaspedaal, klik op het laatste dingetje. En de code is dan. Quips. You get 3 medals to award to your top 3 quips. Give out your gold, silver, and bronze medals now. Ja, die is eerste. Die is tweede. En ik vind die redden. Ik doe Jackbox op mijn computer. Hoi, ik ben er weer. Hoi Marije. Marije mist al de fun. Marije. Oh, Marije. Kan je dat zeggen? Daan, straks komt er weer een nieuwe ronde. En dan kiest Marwan. Dan leg ik de code in. En maar wel alvast aan die telefoon jackbox.tv dan. Dat is Marwan. Oh ja jongens, net vergeet te abonneren op Chill. Dus Corné en Wesley en iemand die je abonneren even. Dan hem elke week. Kijk eens elke dag in hollen. Maar ik nog eens elke week 1 keer op die beeldscherm. Dankjewel. Alright, let's see where those medals went. First, the bronze. The Bring out bronze. the silver. And gold. Let's melt those medals down for points. Best maar lekker Wesley. Ik ben gesubt, maar die tekst doet het niet. Ja, die tekst die is een beetje sad. It's over. Let's see the final scores. Jongens, wie heeft won? Ik heb won, jongen. Nee! Christian! Dit ben ik gewoon. Ik ben gewoon defeated. Ik ben gewoon defeated. Dit is net leuk. Ik ben echt niet de eerste. Jongens, oké. Jim, ik pak weer even, je bent al disconnected. Nou, je bent al disconnected. Get naar de site. Ik moet er nog eens te dienen, want ik ben cool. Episodes menu. Oh. Jongens. Ik zou zeggen, join. De code, die shit is dit. Dit is de code. Oh. Dit is de code, jongens. En als nou eens denkt van, hey, het rijtje is vol, dan kiest ik mooi van.
als audience. Yes, je? Dan kies maar als audience hier. Dat kies maar als audience. Dan stemt ze maar. Dat doet steeds maar net maar de vragen ding, maar dat doet maar als audience. Dus dat is echt nog eens leuk. Dus we gaan nog een keer, jongens. We gaan nog een keer. Als audience. Waarom ben ik nou spectator? Ja, het is vol. Het is vol, Wesley. Dat mag heel snel wezen. Dat is heel sad. Dus dat is maar als audience. Ik ben de grappigste. Ja, ja, sorry Wesley. Volgende ronde. We doen 4 rondes, hè? Waarschijnlijk. Maar we gaan wel beginnen, jongens. We gaan beginnen. Oh. We gaan beginnen. Ik ben het vettigst. Maar ik moet hem zo Hey piepen. there, I'm Schmitty. You might remember me as the host of Quiplash. Or maybe you just blocked me out. Everybody strapped in? Good deal, let's do it. This is round 1. You'll score points based on the percentage of people who prefer your answer. Have at it. Nou jongens, begin. Oh! Ja, dit. Dat wordt hem. Ja, ik heb hem nog geleerd. Ik ben erin, yes! Maar ik moet hem zo piepen, dat maakt het helemaal niks uit, Wesley. Dat is gewoon lekker maar ik zelf niet. Voor de meesten die denken, hey, ik wil misschien wel maar als audience. De code is MLBL. Dat is de audience code. Dat is de audience code. Dus dan kies Marwan als audience. En ik ben nou 4 in de audience, dus dat is aardig. Beginsje. Ik ga lekker schijten. Veel plezier allemaal. Succes Wesley op de wc. Mooie informatie. Dankjewel Wesley. Christian. Ah, go. Hoppakee. Time for the big reveal. Starting things off. Hoe zou Sven heet als meisje? Okay, voting time. Pick your favorite. Ik moet deze even een mooie screenshot hebben, Mighty. Zo. Ik ga even een mooi screenshot maken. Voor Sven. Ik heb even mooi. Ik weet net dat Sven er is, maar... Ik heb een mooi ding. Oh ja, Sven! Oh ja, het is helft. Helft. Your next prompt is Wat moet Gaiske voor aflevering maken, jongens? Driftserie mijn auto. Gaiske neemt chill over. Sven, krijg nou minpunten op creëren. Krijg nou minpunten. Krijg nou minpunten. Driftserie met een auto. Ja! Netjes. moving on. Maar moet ik er nooit meer spelen? Jackbox. Okay, vote. Ik ken het net. Ja, zo. Dus die punten gaan automatisch heen. Okay, next one. Als de fysieke taal niet meer bestond, welke taal spraken we dan? Time to vote. Die tweede. Ik vind hem goed. Vind hem goed. Goed bezig, Stan. Goed bezig. Netjes. Oké, Joep, dit is echt een mooie Next ding. prompt. Harlingers. Een andere naam voor chill, jongens. It's voting time. Friesland Gaming. Harley. Ik
moet veel te hard lachen om mijn eigen ding. Zucht, ninja. Zucht. Echt zucht. Ben te grappig voor een keer. Hoppakee. Netjes, netjes. Coming up next, Als Jill niet de kleur blauw was, welke kleur zit Jill dan? Welke... Ah! Ik heb direct mijn punten. and next is. We zien een leuke titel voor een nieuwe serie. Hieke And, tegen Gaiske. Ja, maar dat is al een... Dat is op zich. Hieke versus Gaiske. Sven? Zet hij op de ideeëntafel. Hieke versus Gaiske. Op zich. Op zich. Op zich. Op zich. Next one, Vind je een leuke huisdiernaam voor Chill? Chili. get to voting. Chili. Oké, nee, die vind ik leuk. Dat vind ik leuk. Een zeer goed idee, ja. Wat gaan jullie dan doen? Gewoon Sven, gewoon Gaiske en ik bijvoorbeeld versus spultjes, wissel. Dan in real life of zo. Of zo'n jump parcours-achtig iets. Wissel. Met de derde op wat te strijden. Tennis of zo. Ja, tennis ik wel. That's all for Golven, round ja. one. Here's the scoreboard. De scoreboard, jongens. Erika, lekker man. Netjes. Time for round two, where everything is worth 2 times as much as that silly round one. Oh, oh. Oeh, Ja. Ik ben klaar. Nog weer vraagjes. Lekker Ninja, lekker te wallen, lekker bezig. Ik vind dat je vaker Jack moet streamen. Leuk dit, man. Sven, we hadden toch straks een naar je planning, matje. Waarom maak je geluid van een koe? Wanneer je klaar was. Ik heb geen idee. Ik ben vierde. Lekker, Gerwin. Wat zal ik een Kahoot quiz maken? Daan, dat hoeft net. Dit is leuker. Almost out of time. Use the safety quip. Ik heb ook nog TKO op deze jackpot. Dat is ook een aanrader om met volgens te doen. Dat is toch mooi, dat tekening. These better be good. Oh. The first prompt is. Wat heeft Hieke gedaan om bij Chill te komen? Make-up tutorials. Okay, Geënigd! your favorite. Wat denk je? Hoezo had je... Ik ga eerst een make-up tutorial die je wisselt. Derde kwam ik met Chill. Good story. Ja, hoe kwam ik bij Chill? Jij die eerst een make-up tutorials ding. En toen kwam ik bij Chill. Team heeft op deze een error. Oh. Onder andere tekenen, geloof me. And next, Als Hieke niet zou gamen, wat zou Hieke dan doen? vote away. Niks was even geleden. Jongens. Man is mijn zuske, jullie. Ik heb wel wat te doen in mijn leven, hè? En dan eentje een kat aai. Ja, dat zoek ik wat wel. Dankjewel, Christian. Thank you, bestie. Thank you. Gefeliciteerd. Dankjewel, Luis. Welke Roblox horror game moet ik spelen?
Vriendelijke onafhankelijkheid Vote on game. your Chill devices. bestaat echt. Chills bestaat echt. Oh, die is op zich. Dat is op zich wel echt een hele originele Roblox game. Chills bestaat echt. Ik maak in mijn tweede periode een game match. Is dat altijd leuk om dat ik daar kan spelen? Tweede periode pas maar die F-scores, jongens. Precies. Next in line, a sign you got a bad-nosed job. Dit is net me vragen. Als je ademhaalt via je navel. Dat is wel een goeie. Dat is op zich wel een goeie. Up next, why you shouldn't party with Vikings. Waarom heb ik nou niet een keer Engelse Vote now. party met chill? Omdat de riddles veel cooler zijn. No job, gadver. Dat past niet. Dan moet je er van mij ook spelen, vind ik. Oh, die game, Sven. Oh, die game. Ik speel chill collega game. Omdat er is veel cooler zijn, dat is op zich wel mooi. Dus ja. Netjes. Netjes. Your next prompt is the hardest part about being Justin Bieber's bodyguard. Ja, ik heb een idee. Ik heb die de hele tijd It's voor voting staat. time. Dankjewel, jongens. Dankjewel. Ik ben net eens fan van Justin Bieber. Ik ben net eens fan van Justin Bieber. Wat is dit? Ik ben net eens fan van Justin Bieber. Ik ben net eens fan van Justin Bieber. Wat is dit? Denk je... Het is 50-50. Next up, the most pointless volunteer work would be helping the blank. Ja, hij pakt mijn chill ding net. Dit is wel... helping de chill streamen. Dankjewel, jongens. Ja, het is mooi pointless. Want ja, ik wil die manier zien. Maar oké, dat is saaie vraag. Ja, ik heb geen idee. Ik heb Bieber. Nee! Zucht, jongens. Echt een dikke zucht. Moving on, a good reason to give a restaurant a 0-star review. Hier is er gemeen. Jongens, wat is dit? Dank je. Dank je. That's it for round 2. Dank je. Let's see those scores. Ik ben vierde, wat is dit? Lekker Erika, lekker bezig. Njom, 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 yes. Oh, laatste ronde, jongens. Round 3 has arrived. The last lash. You're all going to answer the same prompt, so pull out all the stops. Complete this word lash task. Kom maar met de video mee met de woord is. Je moet must een videogame. Scrap. Een videogame dingetje. Yes, dit wordt hem. Dit wordt hem. Doe echt lekker zijn. Doe wel echt zo'n lekker salsa muziekje. All right, we're ready. We're ready, Decide jongens. who gets a medal? Supercomputer account blokkeren. Wauw. Ja, dit wordt hem. Dit wordt hem. Dit wordt hem. Dit wordt hem. Ik doe altijd de salsa. Bedoel dan je nooit
wat Sven zei, maar dat teken niet. Maar ik weet net wel wat dat inhoudt. Dus dat is echt weer iets heel nice voor mij. Ik voor je. Brace yourselves, here come those medals. Bronze, silver, and the gold. En de gold, jongens. Alright, let's turn that into Christian, gold hard wist points. zo dat? Stem even bij zodat Nieke verliest. Wat is dit, Christian? Wat is dit? Ik was nog meer punten dan mij. Ha! Like funny. Alright, that's it. Time for the final scores. Haha, Christian zit leger nog. Lekker, Erika. Lekker bezig, applaus. Jongens, antivries. Dank je. Oh ja, wat wij nou doen. Ik ga nou even back. We gaan nou even dus dat orenspeeltje dan. Yes, we gaan nou even dat orenspeeltje dan. Ik ben nou al hier disconnected. Ik moet even back to the pack. Yes. We gaan weer back to the pack. En wij gaan antivries. Ja, die antivries is weer heel erg goed. We gaan even T-code dan. En Tico is... play game. Je moet gewoon naar jackbox.tv. Je gewoon naar Jackbox. Oké, HT. HT. Jongens, de eerste naam voor de code is HT. Oké, jongens, ik ben de eerste. Oké, jongens. Welkom bij de nieuwe game. De code is HTYB. Oh, iedereen is jemig. Oh, Christian zit er in, Paak zit erin. Je mag ook een popke kiezen. Dus, HTIB is het. Hoe snel zijn jullie? Ja. Je bent aardig snel, jongens. Aardig snel. Je kennen, ik ben de god, want ik ben een coole. Oké. Je kennen echt een victory quote dan. Jongens, wij gaan fighten. Ik weet net hoe dit speeltje in elkaar gaat. Het is de eerste keer dat ik het speel. Dus we gaan zien. Fight. Is hier ook audience? Yes. Welcome to TKO. I am the tournament master. Or perhaps I'm one of his many lifelike robot duplicates? Even I'm not sure. I brought you all here to T-Shirt Island because one of you is a murderer. Just kidding, it's to make T-shirts. Wow. Training ground, jongens. Your winding path to victory starts here at the training grounds. You will use your device to draw 3 drawings. Draw anything that pops into that little head of yours. If nothing pops, just hit the suggestion button. Oké. It's time for your first drawing right now. We moeten tekenen. Wat moeten we tekenen? Wat moeten we tekenen? Oké, ik ga tekenen. Ik ga iets tekenen. Wat ga je tekenen? Dan mag ik moet iets tekenen. Ik heb stress. Ik ga... dit wordt het. Zo. Ik ben niet van het tekenen. Ik weet niet wat ik ga tekenen. Zo, een rondje. En die. En dan poep. En dan poep. En dan die. Smiley. Zo. Ik ben geconcentreerd kopjes voor de telefoon nu. Ja, al jij geconcentreerde kopjes voor de telefoon. Zo. Oh yes, ik ken hem nou. Ik ken hem een grote match. Of je denkt, we hebben natuurlijk nog een oorscherm. Ik ben daar mijn ding gewoon. Wauw, dit ziet er al echt zo mooi uit. En dan even dat even erbij. Ja, wauw. Je weet net wat ik teken. Gelukkig ik maar. Oh, dit wordt zo mooi. Je ziet al heel mooi naar een ding. Ja, dit is hem. Ik heb hem hier leverd. Wat kan audience dan? Audience kan stemmen. Audience kan stemmen. Zometeen stemmen op de beste t-shirts.
Nog een pisseconde, jongens. Nog een pisseconde. Go, go, go. Not bad, but let's see a little variety this time. You can change your line thickness with that little button, you know. Begin drawing 2. Begin try go. Suggestion. Oh, ja, dit wordt hem. Ik ben gewoon letterlijk maar iets aan het tekenen, hè jongens. Ik ben letterlijk voor mijn gevoel maar iets aan het tekenen. Oké, die en dan zo, nee. En maar die moes tekenen, je Photoshoppen ken ik wel, ja. Photoshoppen ken ik wel. Heb ik dat trouw. Photoshop heb ik dat trouw. Dus, zo. En dan is mij die, zo. Ja, min is clear. Ik ga het threaden maken. Dit wordt leuk. Dit wordt echt leuk. Jongens, ik heb mijn tekening al klaar. Blikje poch gaat nog net in zijn tekening. Het is klaar. Het moet heel snel wezen met die tekening. Waar zit waar HN voor? Ik heb helemaal geen idee. Only seconds remain. Ik heb helemaal geen idee. Wel geen idee. One drawing to go. Let your freak flag fly, man. Begin. Begin. Oké, wat ging je nou tekenen? Waar staat, of zie je dat gaan staan hebben? Ik moet nog iets tekenen. Ja, dat wordt dit. Maar ben je verschillende dingetjes tekenen of zo? Ik teken maar wat, jongens. Zo. Giel, je hebt er echt bij. Ja, wauw. Yes, mine is clear al. Zo snel ben ik. Zo snel ben ik, jongens. Ik weet ik net voor de meesten die via de Chill app showen. Die showen waarschijnlijk echt deze livestream. Want door aardig wat meesten mooi en door aardig wat meesten in de audience. Dus ik denk dat aardig nog wel een chin in of een tablet zie je op een televisie op de Chill app. Op de check app? Is dat de check app Chill? Sven? Heb ik bedacht. Oh. Oh, weet het niet. Her time is not for decoration. Finish quickly. Finish quickly. You Chill show app. promise, most of you. For your last exercise, you will write as many slogans or phrases as you can. The kind of things you might see on, oh, I don't know, a t-shirt. And don't let hubris consume you. Use a suggestion if you need one. Go! Oké, we moeten een slogan verzinnen. Ik weet eigenlijk helemaal niet of streams opkomen. Dat zou ik eigenlijk moeten regelen. Oh, slogans. You didn't give up after one, did you? Keep writing. Oh, dit is hard. Wat komt nog meer op het t-shirt? Alle jaar wat doms type, hè? Alle jaar wat doms type. Time goes short. Hurry up and finish already. Je moet er heel veel... Ik hou al 8, letterlijk 8. Ik is zo goed. Oh, de les heb ik nog Yeah, niet. you really dug deep that time. The time for training is over. Oh, okay. Have a look at your device.
The fates have blessed you with a series of pictures and slogans. Select one of each to create your t-shirt champion. I Okay. don't want to pressure you, but a lot is riding on this. Oh shit. Ja. Ja, dit werd hem. Perfect. The time is nigh. Let the tournament begin. Oké. Chapter 2. Shirts of Furry. Afkikverschijnselen. Versus... Ik ga zwemmen in Bacardi Lemon. Using your devices to... Oké, ja, die vind ik leuk. De Penguin vind ik leuk. De Penguin. Ja. Yeah, lekker gaspedaal. A new challenger appears. Ik ga zwemmen in Bacardi Lemon versus Hibiscus. Fight. Ja, die. Ja. Die vind ik wel... Hier is cool, my wings, popke, ja. Yes! Ik ben defeated! Yeah! Hier is cool New versus. challenger appears. Just do it! Fight. Nee, die. Het is even een t-shirt versus t-shirt. Zei je het? Oh, just do it. Oh. Lekker pakken. Lekker bezig. Just do it. New challenger appears. Versus... Hier is er I want Ronald. you to fight. Oké, deze past wel echt precies bij elkaar. Deze past wel echt precies bij elkaar. Oké, die vind ik wel echt goed. Ja, goed. Klinkt als enorm veel herb. Oh. Versus. Hier is Ronald versus... Ik heb Fight. Jongens, dat is mijn tekening die ik maak. Ja, ik maak deze. Maar shit, hoe mooi. Oh, dit gaat toch naar Ronald Sim. Ja, ik maak. Oh, lekker Erika. Lekker bezig. Versus. Versus... Poppy Poopy Funny. Nee, die heeft toch de winnaar. Nee. De hier is Ronald Sim net beter worden dan Poopy Poppy Funny. Tje, hij get net. Nee. Arme blikje poch. A new challenger appears. Ronald Sim versus FI. Formule 1. Big. Fight. Ik vind nou wel dat iemand onder. Deze is wel echt gewoon precies past die bij elkaar. Vind ik knap. Vind ik heel knap. Oeh, de meeste keer toch deden. Oeh. Arme Marije.
winner! Lekker man! This feels like a good time for a training break. Chapter 3. Back to the dojo. Oh nee. Use your devices to enter one new drawing and as many new slogans as you wish. Oké. Make me proud. Oké. Go! Go. Oké. Ik geef een mooie tekening, Marty. Mooie tekening, jongens. Mooie tekening met dit. Dit wordt zo'n mooie tekening. Ik ben proud wees op mijn tekening. Je moet zo proud wees op mijn tekening. Zo, dit is mijn eerste tekening. Mijn eerste tekening is klaar. De eerste tekening is klaar. Mijn eerste tekening is klaar. Miauw, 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 miauw. En de eerste heet die miauw. Miauw, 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 miauw. Dat is de hele tijd. Miauw, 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 miauw. Ik heb brood, jongens. Mijn brandalarm gaat aan. Writing time. Mijn brandalarm. Hebben we brood? Oh. Jongens, brandalarm gaat aan. Mijn brandalarm gaat aan. Mijn brandalarm gaat weer aan. Hebben brood. Waar is brood? The second gauntlet is upon us, and the withered hand of Lady Luck has shuffled your drawings and slogans. May the spirits of humorous juxtaposition guide you. Ja, dit wordt hem. Ja, dit wordt hem. Mijn brand. We hebben geen brood, jongens. We hebben geen brood. We hebben geen brood, jongens. Don't worry. Don't worry. This ought to be good. Chapter 4, jongens. Ja, yes, die mooie blomke. Je kunt zien brood. Jongens, wat is dit? Dankjewel dat je bij station. Dankjewel, jongens. Dankjewel. Je echt, dank je. Dank je. Dank je. Mijn mooi blomke. A new challenger appears. Hier krijg je streams. Bassie en Adriaan. Dankjewel, jongens. Dank je. Dank je. Hier krijg je echt... Bassie en Adriaan. Dank je. Dank je. Dankjewel. Dank je. Dit is een leuke roleplay. Wauw. Die wint wij. Versus Wat is dit? Christian? Fight for me, babies. Christian tikt het. Dit komt op net, jongens. Ik vond die in de chat, jongens. Oh, dat is toch echt goed. Dat is toch echt goed. Dat is toch echt goed. Dit is toch echt goed. A new challenger appears. Sven is goed. Fight each other. Oké, dat is mooi. Mooie. Dat is een mooi t-shirt. Wat een popcake! Heb je nog brood? Nee, dat is geen brood. Dit is wel echt een mooi t-shirt. Dit is wel echt een mooi t-shirt. Ik vond het een mooi t-shirt.
Ik voel dat oren. Versus? Mijn t-shirt. Versus. Hieke make-up tutorial. Poepie doepie. Fine. Jongens, iedereen nou gewoon een poepie doepie stemmen, jongens. Poepie doepie is de beste. Poepie doepie is de beste. Matten we het wel. Matten we het wel. Waarom vindt die audience dat Blomkes zo leuk? En dat klopt dat hij is, want de audience is al, maar die gaat zien even kijken. Dus dat klopt dat hij is. Iemand die gewoon dubbelt de shit of zo. A new challenger appears. Koekje Guys is de beste, maar koekje. Jongens, dat is toch leuk? Guys kent koekjes. Dat is toch was het in je leven. Dat is toch was het in je leven. Toch, hoop ik. Yes! Guys koekjes. Goed zo. Mijn quote, yes! Oh, a new challenger. Versus een visje Stinky Human. Stinky Human, jongens. Stinky Human, maar een vis. Dat is toch prachtig. Stinky Human. Dat is toch prachtig. Gewoon een vis als Stinky Human. Dat is toch... Oh, dat vind ik mooi. Stinky Human, wie toch mooi. Winners. Lekker jongens. Lekker jongens. The Chapter final 5. voltage is here, and only the best shirts from the previous rounds remain. The Oh. tournament ends here. The tournament ends here. Oh. Guyski is de beste. Guyski is de beste, jongens. Guyski is de beste. Dove. Guyski is de beste. Nee, dat is de beste. Geen twijfel mogelijk, jongens. Geen twijfel mogelijk. Geen twijfel mogelijk. Yes. Goed zo. Niks. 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 Versus. Ronald Simp. Ronald Simp. Sowieso. Ronald Simp. Hoe ben ik dat net, oké? Ik ben dat net. Nu verlies ik. Ja, nou en? Biscleer? Bijna, Corné. Bijna. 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 Waarom net naar Ronald Simp? Ronald Simp is de beste. Zus. Niks zus. We have a champion. There's something I'd be proud to cover my torso with. Jongens, applausje. Ik vond dit geweldig om je te spelen. Ik vond het leuk. Een keer even iets nice. Een keer wat leuks. Een keer lekker op Grut Scam dan. Ik met mijn quote. Ja, prachtig Lars. Prachtig. Maar jongens. Wij gaan. Stapje. Mooi. Deze livestream. Dankjewel jongens. Dankjewel voor het mooie van. Dankjewel voor de leuke gezellig iets. Volgende week gaan wij Roblox spelen. Want Roblox is echt nog op het programma. Roblox. Dan hebben we volgende week op het programma. En dan gaan we volgende week zien wat de volgende planning is eigenlijk. Doe dit vaker, dit is echt heel leuk. Yes. Jongens. Ik zou zeggen, bedankt voor het zien. Bedankt voor het mooie van. Abonneer even machinaal op Chill, want dit doen we machinaal, hè? Dit doen we machinaal. Chill kunnen wij net in mijn niet variëren. Dank u wel. Dus jongens, ik zou zeggen, tot volgende week. Jou een like, abonneer op Chill. Kom in de Discord, dus nee, kom in de Chill Discord. Discord zit bij in de bio, want daar zit een leuke Discord. En dan kun je nog meer, kun je elke dag leuke dingetjes krijgen. Dus jongens, ik zou zeggen, tot volgende week. Mooi gezellige Roblox. Ja, dat weer. Maar eigenlijk tot volgende week. Doei doei.